Tour de France van start. Sneak preview Scheid aan de grens. Het is vandaag 6 juli. Dit is het Belemaasjournaal. In Utrecht startte zaterdag met een 13,8 kilometer lange proloog de Tour de France. Zo dicht bij huis was een uitermate geschikte trip voor de fanclub van Wout Poels. Zo'n 40 fans verzamelden zich even voor 8 uur 's ochtends op het Dorpsplein en vertrokken vanuit Blitterswijk per bus naar de Domstad om Wout aan te moedigen. Onder hen Norbert Poels, de broer van Wout. Hij had kort van tevoren nog contact gehad. We hebben volgens mij een hartstikke mooie dag. Super mooi weer. En wat ik begreep van Wout is dat hij er echt super veel zin in heeft om deze Tour te starten. En het topteam met Team Sky, met zijn kopman Chris Froome naar de Tourwinst te helpen. Bij Team Sky zal hij een andere Tour rijden dan Poels voorheen gedaan heeft. De andere teams waar je altijd zat, was hij meer een vrijbuiter. Kon hij eigenlijk voor zijn eigen kansen rijden. Dan was hij eigenlijk de kopman van zijn team. En nu bij Team Sky is hij niet meer de kopman, maar gaan ze wel voor de overwinning alleen met iemand anders. Ook oom René Poels was van de partij. Als echte fan kwam hij vanuit Meerlo op de fiets naar de opstapplek. Kijk, een beetje fan die komt natuurlijk op de fiets, of niet René? Ja, je moet als oom het voorbeeld geven. Hè? Ja, René, wat denk je vandaag? Wat gaat wat een leuke dag, denk ik, hè? Ik denk dat het een ontzettend mooie dag wordt. Bloedheet. Eigenlijk onverantwoord dat we zo naar Utrecht gaan. Maar ja, Wout moeten we aanmoedigen. Het is maar een paar minuten dat we hem zien, hè? Maar ja, goed. Een beetje het supporter die zit er bovenop. In Utrecht verspreidden de fans zich onder de andere honderdduizenden fietsliefhebbers. Sommigen vingen nog een glimp op van Wout toen hij zich voorbereidde op de proloog. Daarna was het wachten geblazen op het moment dat Wout voorbij zou flitsen. De proloog finishte Poels op een 62e plek. De etappe gisteren kostte hem 5 minuten meer dan de winnaar. In de Engelse tuin vond gistermiddag een sneak preview plaats van Scheid aan de grens. Verschillende kunstdisciplines zoals dans en graffiti waren te zien in de tuin. Nou, ik probeer van het logo van Scheid aan de grens probeer ik mijn eigen fantasie erin kwijt te kunnen. Het logo bestaat onder andere uit 2 armen die elkaar de hand schudden. En ik wil die 2 armen eigenlijk oneindig over het doek heen laten gaan. En dan als laatste het logo, het daadwerkelijke logo, erbovenop zetten. De armen bij elkaar komen. Deze preview werd georganiseerd met een speciale reden. Omdat we eigenlijk een soort van aanloop willen naar het festival. En we willen mensen een tipje van de sluier geven van wat het festival is en wat mensen kunnen verwachten. Het cultuurproject dat op 5 en 6 september gehouden wordt, heeft wel een opmerkelijke naam. Toen we met het bestuur, wat zich langzaam zeker gevormd heeft, bij elkaar gingen zitten, werd er op een gegeven moment gezegd van de grens verbindt, de grens scheidt, met korte ei. En toen zei er iemand meteen achteraan, scheid aan de grens. Nou, daar moesten we gruwelijk om lachen, dat in ieder geval. Dat hebben we toen uiteindelijk als werktitel gehouden. De reden dat men tot dit project kwam, heeft te maken met mensen uit de gemeente Venray die verhuisd zijn naar het Brabantse land. Op een gegeven moment merkten we, en door de jaren heen merk je gewoon van dat er een echte grens is tussen Venray en Boxmeer. Dat daarachter tussen Smakt en Holtese, Loobeek een werkelijk fysieke grens is die dat Limburgse en het Brabantse scheidt. En die met als gevolg ook, en dat was de reden waarom we ermee aan de slag gegaan zijn, er wordt niet samengewerkt. Er wordt te weinig samengewerkt op het gebied van recreatie, toerisme, kunst, cultuur, noem maar allemaal op. En van daaruit dat we tot dit initiatief gekomen zijn. In Venray worden op het Sint-Anne-terrein ook activiteiten op touw gezet. Maar hier worden behalve landsgrenzen ook andere grenzen opgezocht. Het past in de route en daarbij vinden we het Anne-terrein gewoon een heel mooi terrein. Een stukje geschiedenis van Venray en zoals de naam het al zegt, we willen heel graag grenzen opzoeken. En hoe mooi is het dan om een stukje geschiedenis van Venray met een cultureel initiatief te combineren. Dus eigenlijk vandaar het Anne-terrein. En het Anne-terrein is grotendeels ook, ik vind het leuk om ook goed te kijken naar de jeugd. Dus het terrein in de Sint-Anna wordt met name ook jeugdigen getrokken. Dus ja, dat is wel erg leuk. Scheid aan de grens vindt plaats op 5 en 6 september.
Tot zover het PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Vrijdag om 7 uur is er weer een nieuw journaal te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht zakt de temperatuur naar zo'n 14 graden. Overdag is de zon flink aanwezig en zal het snel warm worden. Het wordt circa 30 graden. De zonkracht is met sterkte 7 redelijk sterk. 'S Avonds worden regen- en onweersbuien verwacht, waardoor het snel zal afkoelen. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot vrijdag.